Zandvoort, maak je handen houden. Ik ben vandaag aan het kanoën. Een mooie ronde in de ochtend hier. Dus lekker ontspannen in een bootje. Ja. Je hebt al de perfecte omgeving erbij inderdaad. Rust, groen. Ja. Prachtig, met allemaal waterplanten als je hier vaart. En heel rustig, dus heerlijk. Ja. Bent u een natuurliefhebber? Zeker, ja, zeker. En wat hoopt u hier vandaag tegen te komen? Ja, ik hoop nog wat mooie planten te zien, mooie vogels. Beetje genieten, rustig aan. Jullie mooi aan het wandelen vandaag hier? Ja, het is vandaag onze tweede dag in Friesland en we wilden gaan wandelen hier zo in het Nationale Park. Dat is een van de meerdere wandelingen die we hier gaan doen. Waar komen jullie vandaan? We komen uit Ede van de Veluwe. Ja. En kan de Veluwe wat op tegen dit harde vingeren? Of? Het is heel anders. Ja, als je van verschillende soorten natuur houdt, dan moet je zowel hier komen als een keer naar de Veluwe, vind ik. Heel correct antwoord inderdaad. En wat hebben jullie nog meer op jullie lijstje staan? Waar gaan jullie nog meer heen? Nou ja, er zijn meen ik 21 of 22 nationale parken in Nederland. En ons doel is om ze allemaal een keer bezocht te hebben. En dus zodoende zijn we ook vandaag tot deze week hier. En hadden jullie al hoge verwachtingen van dit park? Of hadden jullie een beeld van? Ik had er niet heel speciaal een beeld van dit park. Het is meer van, we gaan er naartoe en kijken wat het is. En tot op heden bevalt het prima.